ZVL. Omroep ZVL. Het buurtinitiatief De Langste Tafel uit Waterland-Kerkje is genomineerd voor de landelijke Kern met Pit trofee. Eerder wonnen ze al de Zeeuwse variant, waardoor ze nu als vertegenwoordiger van de provincie meedoen in de landelijke verkiezing. We hadden het niet verwacht. We hadden sowieso niet verwacht dat we de Zeeuwse prijs zouden winnen. Dus ja, het is sowieso een verrassing voor ons geweest. Hoe was die dag zelf hier in Waterland-Kerkje? Druk bezocht. We hadden eigenlijk maar verwacht op 80 man, maar er kwam 180 man. Dus we moesten even snel omschakelen, zeg maar. Het dorp is ongeveer 500 man, dus ja, ik zeg dat er toch wel een goede 25% aanwezig was. Voor chef Jurjen was het flink aanpoten. Ja, ik moest zeker op het laatste moment, want de opgaves waren tot 2 weken van tevoren. En zelfs na de deadline kwamen er nog opgaves binnen. Dus ja, ik moest wel even opschalen. Ik moest even wat grotere pannen regelen en zo, maar het is allemaal goed gekomen. De voorbereidingen waren zwaar, maar gelukkig stonden ze er niet alleen voor. Ja, met z'n drieën, een werkgroep met 3. Er zaten natuurlijk wel heel veel voorbereidingen aan, maar we hebben met ongeveer 20-25 vrijwilligers hebben dit hier allemaal opgebouwd en klaargezet. Ik ben op die 3 maanden vooraf ben ik 3 jaar ouder geworden. Omdat het is best wel pittig. Ik bedoel, een jaar van tevoren vraag je vergunningen aan, het moet allemaal kloppen. Dus we hebben er stiekem wel in totaal een jaar aan bezig geweest. Ja, maar zo'n jaar is het eigenlijk wel allemaal waard, want het heeft wel voor veel verbinding gezorgd, denk ik. Dat zeker. Je ziet bijvoorbeeld mensen niet buiten komen die nu wel buiten kwamen. En lekker eten natuurlijk en de gezelligheid vooral. En nu is het afwachten. Mensen kunnen tot en met 10 april stemmen op hun favoriete initiatief. En daarna gaat ook nog een jury kijken naar alle 12 inzendingen. Ze moeten gewoon naar de website www.kernmetpit gaan. En daar is een button, een gele button uit mijn hoofd. Klik daarop, dan kom je eigenlijk gelijk. Moet je e-mailadres invullen en dan moet je gewoon het project, de 12 projecten staan daar vermeld van elke provincie. Klik gewoon Zeeland de langste tafel aan en je hebt gestemd. Uiteindelijk zal op 12 april een winnaar gekozen worden, maar voor nu zit er nog maar 1 ding op. Ja, stemmen op ons natuurlijk, stemmen op de langste tafel en op Zeeland. ZVL. Omroep ZVL.